Zo, dat is wel even schrikken natuurlijk. Hè? U denkt natuurlijk, daar heb je hem weer, Van Kollemans. Maar die komt zo meteen, die is nog even druk bezig. Maar ik wou even, u krijgt namelijk nu, er gaat dus donderdag, gaat in, ik weet niet hoeveel theaters, ik geloof 2000 theaters gaat in première. De nieuwe Van Duin film, kom eraan Miep, komt de nieuwe Van Duin film, De Boezemvriend. En dat zou ontzettend leuk zijn als u daar naartoe gekeken. Nou, ik kan me voorstellen dat u zegt van ja, maar wat is dat voor iets? Dus daar hebben we voor Colm hebben we zover gekregen dat hij even vast wat stukjes laat zien. Zowel van de repetities als van de film ook. En dat doen, ik weet niet wie aan mee. Ik zal maar zeggen, ik zal bijvoorbeeld. En ikzelf. En heb ik mezelf al genoemd, geloof ik wel. Daarnaast Leen Jongewaard, Frans van der Schoten, Corrie van Gorp, Geert de Jong, Henk Rijn, Vanessa en André Hazes. Dus het maakt niet veel uit van onder of van boven. U ziet waar, ga eerst een zinnetje kijken en daarna komt weer Van Kollemans. Dus u bent gewaarschuwd, hè? Daar gaan we. Oké, jongens, film. André, wie is de boezemvriend? De boezemvriend is een rondtrekkende tandarts, dat speel ik dan. Een soort kwakzalver eigenlijk. En die wordt aangezien voor een ander op een gegeven moment. Ik word achterna gezeten, moet geronseld worden voor soldaten. En dan word ik achterna gezeten door die soldaten en door allerlei geboefte wat in het bos zit. En dan op een gegeven moment komt er op het paleis van Leen. Leen is een soort afgezant van Napoleon, die is een heel gebied. Speelt dus in de Napoleontische tijd? Ja, in 1811. En dat geeft hele leuke mogelijkheden met kostuums en zo. De film ziet er daardoor ook heel kleurig en feestelijk uit. Maar in ieder geval, ze zien me voor iemand anders aan, of voor een excellentie van controleur die dat gebied komt controleren namens Napoleon. En dan wordt dus op het kasteel ontvangen als een excellentie en zo, enfin, een heleboel misverstanden enzovoort. En uiteindelijk kom ik dan bij Napoleon terecht, die blijkt dat hij kiespijn heeft in het begin van de film al. En dan trek ik zijn kies en doordat ik dat dan bij hem gedaan heb, word ik zijn boezemvriend. Daar slaat het de boezemvriend eigenlijk op en dus niet op Vanessa, zoals veel mensen denken. Kijk, het is dus zo, wij hebben dadelijk hier filmopnames. Het zou prettig zijn als jullie allemaal stil waren, ja? De opnameleden vraagt naar stilte en als de anderen dus ook je broers en je zussen dus allemaal stil zijn. Begrijp je? We hebben last als er doorheen geblaast wordt. Is dat mogelijk? Als je het even wil gaan zeggen tegen hun ook. Zeg, even tegen hun gaan zeggen. Hallo? Ik kan niet werken met die beesten. Wat gaat er nu gebeuren, André? Waar? Hier? Nou, de adjudant moet uit de boom vallen. En de Dickie Beer, de stuntman, hebben daarvoor, want we hebben maar één adjudant. Dus het zou erg lastig zijn als die inderdaad lelijk terecht gaat. En de stuntman valt dus uit de boom en die valt op die dozen om zijn val te breken, begrijp je wel. Maar de dozen komen dan dus niet in beeld, hè? Je pistool is in je rechterhand. Hè? Je wordt getroffen door een kogel, je grijpt naar die rechterarm, daardoor laat je los en val je achterover. Dat je op actie laat je het pistool vallen, je grijpt naar die arm en daardoor knal je achteruit. That's all. Kijk uit voor dat pistool, hè, hier beneden. Ja, helemaal. Oké, daar Dickie. Attentie. Ja. Goed, camera. Hij is op snelheid en actie. Stop. Dat is mooier dan die andere. Ja. Doet hij? Ja. Ja, dat is mooi Dickie, dat is nog mooier dan de andere. Oké, check het weer. Niet de camera op de dan door de camera heen. Mannen, er gaat niets boven de dood op het slagveld. Er gaat niets boven de dood op het slagveld. Die man heeft wel een tik, is een vreemde man, is een gek. Ja. Hè? Is een gek die man. Op het moment dat die hoge Piet dan komt. Er is niets mooier dan het moordend kaketsvuur. Maar op het moment dat hij dan die André komt als die hoge Piet. Maar ik vind ook wel dat hij slijmen moet, hè? Slijmt hij, hè? Hij slijmt, hè? Nou, Het is naar boven likken en naar beneden trappen, hè? Dus laten we zeggen, die man heeft een mannelijke kant en een vrouwelijke, begrijp je? Ja, dat is Altijd hij. En dan gaat hij. Excellentie. Nee. Ik dank u, excellentie. Ja. Dat is leuk. Als u mij zijn jas Ja. Ik dank u, ik dank u. Oh god, ja. Wat vindt u van mij? Vrouw. Ja, en daarbij is hij ook doortrapt, hè? En tegenover zijn vrouw, hè? Dus in bed met haar ligt, hè? En zij start zich op hem, hè? Nee.
Ik heb nu geen zin. Ik heb hoofdpijn. Ja, dan ben je een klein jongetje. Is het, hè? Wel nu niet, hè? Je begrijpt, het is een absoluut normaal mens. Ja, je komt ze dagelijks tegen. Dacht je niet? Dacht ik wel, Zo ja. moet dat, hè? Ja. Ja, oké. Mag ik even Ja. iets vragen? Ja. Hij doet het nou heel mooi voor, Dimitri. Ik doe het heel slecht Speel je voor. dat ook zo? Ja, maar kijk, ik doe alles Ja. altijd uiterst verhevigd voor. Het is een aanduiding. Maar ik moet... Nou, het is- Wee de acteur die dat nadoet, want dat is natuurlijk vreselijk. Dus jij moet terugnemen. Nou, nee. Het is in deze film mogen we ook wel een klein beetje een poepje laten ruiken, toch hoor? Ja, we mogen door het lint, hè. We mogen alle Ja, grenzen soms wel voorbij. even hè. hoor. Het is echt het is een hele groteske, bizarre stijl. Dat is leuk natuurlijk van een kostuumfilm. Dan kun je allemaal dingen Ja, dat is veroorloven. leuk. Ja, Dat- die ja, mensen zijn dat toch gek, hè. kostuum dat maakt het gewoon dat je wat meer armslag hebt hoor. Iets meer kan doordrukken toch. Ja. Want ik vind het heel leuk om klein te spelen. Maar als je hier klein in bent, dan is het niet echt goed. Je moet een klein beetje verhevigen. Ja. Nou, niet eens dik, want als je leuk gaat staan doen, is altijd fout. Nee, die moet uit het Maar je moet karakter. toch wel vanuit, het is toch een beetje doordrukken zo. En dan krijg je iets, hè? Tenminste in mijn rol. Ja. Jij stikt dus op iets je neus in de tomatensoep, hè? In de tomatensoep? Ja. Is dat niet gek? Dat is vrij absurd. Maar kijk, het is de prijsmethode om de temperatuur te meten, hè? Oh ja. Dus je wipt opeens dat orgaan krachtig in de tomatensoep, hè? En hoe lang doe ik dat? Zolang je adem hebt. We kunnen je een snorkel geven. Ah, fijn. Aan het eind moeten we nog iets hebben. Misschien moet het zijn aan het eind om de zaak misschien wel iets te verhevigen. Dat je bijvoorbeeld, ik weet niet... Nou, als ik nou aan het eind, want die moeder die zegt ineens, Caspru, hè? Hij Ja, zegt, Frans, nou, ja. als ik dan met mijn elleboog van de tafel over van af en zo in de soep val. Vol erin. Hele toe. Ja. Oh ja, dat is goed, ja. Ja? Ja, zij zegt het Frans. Chers amis. Je denkt, wat, mijn god, wat hoor ik daar voor vreemde taal? En knak! Ja. Vol erin. Blijf erin dan. Niet nog wat. Tjoing! Komt eruit. Knalvol. Dank je. Briljant. Wij moeten wel even dus de kleding meedelen, want het komt allemaal vol met die troep natuurlijk. Moeten we een schoon hoofdhemd apart hebben, bedoel ik. Ja, ik ben bang. Ja, hebben we Natuurlijk overal, Super. denk ik. Alles Ja, is ja. wat verder. Oké. Is André uit beeld? Nu? Goed. Daar kunnen we. Daar gaan we. Starten de muziek. Nu! Ho, ho, ho! Zo, dan gaan een heleboel dingen goed en een heleboel dingen mis. Hè? We spelen op de camera. Als we zeggen op de camera, betekent niet dat je in de camera moet kijken. Kijk, als je zo op je voorganger bent, zie je? Nou, dan zien we je. Maar als jullie allemaal die kant op kijken, natuurlijk niet. Dus de actie is... Hè?